gaten te pakken. Begint wel een zwemmen van mijn gas. Dikke touw om die toeren en om de maximale grip te houden, maar ik zie dat er op stond. Ik ben hier in Rensje begeest op het Altheimer Festival en boeren trekken trek. Ik ben 4 jaar hier en wat begonnen met hielrekje en met Altheimers bij Dikkie van der Kooi op het Hiem. En nu ben we wat groter op uitpakt op IJsingawei. En hier hebben we dan boeren trekken trek bij en hielrekje en Altheimers en het hele circus er direct weer bij. Dus ja, dat is een mooi woord. Het boeren trekken trek, hè? Vertel daar eens wat over. Nou, we gaan boeren trekken trek en dat begint bij de 24 tot 2400 kilo klasse. En dan zijn de oudere trekkers vaak wat, Altheimers. Nou, en dan gaan we heel tijd wat een klasse omheen en we houden wat bij het boerencircuit. En dat er geen echt opvoerde trekkers bij zijn om de mensen hier in de buurt hierheen te krijgen. En dat we het mooi centraal houden voor de, ja, voor de gemeente en van de gemeente hier omheen. Ja, maar wat loeken ze dan? We zeggen dat ze een hele grote gele bak achter zich aanloeken. Lees dat eens uit, wat gebeurt er precies? Nou, dat is de sleepwijn en daar zit een gewicht op. En het hij naar varen rijdt, dan telt er de meters en dan gaat het gewicht mee naar varen. En op laatst wordt het steeds zwaarder en dan krijgt de trekker het steeds zwaarder. En op laatst is het full pool, dat is 100 meter. Of het is gebeurd, hele wijs. We staan bij 3 prachtige auto's. Kun je er even wat over vertellen? Ja, het is eigenlijk Meus Heidbelang, die hier het als hobby. En nu is de eerste dat we hier de 3-serie testeert. En toen op een gegeven moment kocht hij het BMW wat hoeden erbij. Nou, op een gegeven moment ran het bij de hand. Dus we hebben nu eigenlijk een hele verzameling thuis. Maar de mooiste die we ook staan hadden is de Rera Simca. Die is van 1953. En die is echt helemaal tip-top gerestaureerd. En als dan de BMW wat hoeden had, die is ongerestaureerd. Ja, en die wie de BMW, die is gewoon zoals er is. En die wie de BMW, dat wie mijn eerste auto. Die had ik gekocht ook hier een zonnetje weer. Nou, ik ben nu 23. Ja, en wij hadden het samen een beetje opgebouwd en dan we gaan samen ook zo goed in. Een beetje een high-zone activiteit. We staan bij een Ford Fairmont uit 78 wei en die had draait bij de politie van Californië langs de snelweg. En die is in 2006 geïmporteerd. En ja, daar rijd ik nou in mijn evenementen. Er moet nog wel aardig wat om gebeuren en onderdelen is vrij moeilijk hier in Nederland. Maar ik wil er van het zomer nog in mij rijden en van de winter gaat er helemaal uit hoor. En dan wordt er op naar spuiten en dan komt er weer knap wat te staan. Dit staat er in zijn eerste op elkaar, ja, want ze komen uit de hele provincie en ik ga inschouwing uit buiten de provincie waar je met Altheimers, ze komen al hierheen. Dus het leeft wel.